I challenge all fighters who think they have something to tell between these ropes. I don't care who, I don't care when, I'm ready for everybody. Badr Hari is back. Two veterans clash in a grudge match 8 years in the making. Badr Hari and Hezdi Gurgis settle unfinished business. Glory 51, Rotterdam Ahoy, March 3rd. Check date and time in your area. Don't miss it. Fighter Heart and the Bad Boy. Unfinished business. It's time to settle the score. Good afternoon, Amsterdam. How is everybody doing? Good to see everyone here. My name is Todd Grisham. I'm the lead television announcer for Glory Kickboxing, obviously in English. We'll have our Dutch announcer from Ziggo Sport come up here in a little while, but we'll be starting this press conference in English. We will be airing live Glory 51 from Rotterdam, which airs March the 3rd on Ziggo Sport here in the Netherlands. And for the first time ever in the United States, we'll be on ESPN News, which reaches 85 million homes. So we expect a huge audience in the United States, as well as some big viewership numbers here in Holland. It, of course, was nearly 8 years ago when Hezdi Gurgis squared off against Badr Hari for the Showtime World Heavyweight Championship. In the second round, Hezdi Gurgis went to the canvas and was famously illegally kicked by Badr Hari. He was disqualified, and Hezdi became the new heavyweight champion of the world. They had bad blood then, they have bad blood now, and hope to finish the unfinished business in Rotterdam in a few weeks' time. Before we bring up our main event combatants, please welcome to the stage Glory's matchmaker and the managing director of sport, kickboxing legend, Cor Hemmers. Thank you, Todd. Welcome, everyone, on this press conference for Glory 51, Rotterdam Ahoy, on the 3rd of March. This year, 2018, Glory has scheduled 14 events. We will start with the first event of the season next week, 16 February in Chicago, called Glory Number 50. Today, of course, we are here to highlight and discuss the lineup and the card for Glory 51, which is in the Netherlands. And, of course, with a special attention to the main event between Mr. Badr Hari and Hezdi Gurgis. I hope you enjoy. Back to Todd to start the presentation. Of course, the main event is Hezdi versus Badr, but the rest of the card in Rotterdam at Glory 51 is outstanding as well. Let's take a look right now. On Saturday, March 3rd, the biggest kickboxing organization on the planet returns to Rotterdam for Glory 51. Are you ready for Glory? A dozen fights in one epic night with grudge matches, hot new talent, and a brutal tournament. In the Superfight Series, it's an all-out crowd pleaser as ex-welterweight champion Cedric Doumbé brings his electrifying style down on rising star Alim Nabiev. But will the ring be big enough to hold both egos at once? I will never be knocked out, you know? I'm too strong for that. There's a furious featherweight face-off as Massaro Glunder takes on Victor Pinto. The much-anticipated debut of welterweight hot prospect Mohamed Jiraiya and lightweight star Tijani Bustati goes on the headhunt for another knockout. And Paul Nichols has got to be keeping a close eye now on Henya. And that'll do it, ladies and gentlemen. In the main event, big men bring the beat down as king-size Slovakian Tomas Mosny returns to the Glory ring. And a welterweight tournament takes four men on the toughest route to the top as they take on the two-fight, one-night challenge. Vigneault, Jainson,
Dannenberg and Muay Thai Mahler Tong Chai battle for a shot at the top dog, Mertel Grunhardt. Glory 51 Rotterdam, the best fight action from the best kickboxing organization in the world. Here's a look at the entire card, starting with our Super Fight Series on March 3rd in Rotterdam. A middleweight bout gets things underway, and then later, two fantastic Dutch-Moroccan fighters will be in the ring, Tijani Beztati in lightweight action, as well as the debut of Mohamed Jiraiya in the welterweight division. And then our main event, Cedric Doumbé, the former welterweight champion of the world, squares off against Alim Nabiev, who's coming off a famous victory over Nicky Holskin in his last bout. Then it's on to the numbered series, and as we do on every Glory show, we have a one-night, four-man contender tournament, this time in the welterweight division. Then it's a heavyweight bout, and then, of course, it's on to our main event. Welcome to the stage, a man who's never backed down from a challenge. He has 50 professional wins, and he's the former Showtime heavyweight champion of the world, Hesti Fighterheart Gerges. West side of this motherfucker right here. East side of this motherfucker right here. East side of this motherfucker right here. West side of this motherfucker right here. Got out of nothing. Try to make something. Want in de streets is het koud, voel de pijn. Ik claim al many years, het kostte zoveel tears. Want in de streets is het koud, voel de pijn. Let's get him. Jij denkt aan flessen en aan Louboutins. Misschien is dat wel waar je goed in bent. Terwijl ik doekoe naar mijn moeder breng, denk ik nooit meer terug als ik aan vroeger denk. Nooit. Zoveel titels, het kan een boek wezen. Mijn gezicht, het spreekt boekdelen. Ik geef het toe, heb nu een goed leven. Heb best een hele boel, het kan me geen moer schelen. Ik deed dit ooit vanuit de jongensstroom. In elke buurt, man, die microfoon. We dromen wel, maar nee, we pitten nooit. Ging van afwas naar hooi, shit, ik flik het gewoon. Een jaar later met mijn niggas in de Ziggo Dome. Party's droom groot en blijf vechten. Voor jou en jou ben ik een rapper. For him and her, ben ik a legend. Welcome, Hesti. Now to the other half of our main event. I've never known atmosphere like this, Karen. Never, even at the epistemic. Is- Ladies and gentlemen, one of the great heavyweights in kickboxing history, here is Badr Hari! Now to a man who really needs no introduction. He has victories over kickboxing legends such as Peter Ertz, Sammy Schilt, Alistair Overeem, and Gokhan Saki. He's the first ever K-1 heavyweight champion and a former Showtime heavyweight champion. Please welcome Badr, Bad Boy Hari. Badr Hari, Badr, Badr Hari, Badr Hari, Badr, Bad Boy. Badr Hari, Badr, Badr Hari, Badr. It's a bad boy. Hari, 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 Hari.
Hardy, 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 Hardy. Veel mensen vinden me een bad boy, sommigen vinden me fat boy. De echte geven respect, boy. Butter, butter. Dus voordat je me test, boy, pak zeep en spoel je back, boy. En doe maar relax, boy. Hardy, Hardy. Wat wil je doen? Fuck de roem. De mensen weten het, ik ben een kampioen. Wat wil je doen? Fuck de poen. De mensen weten het, ik blijf de kampioen. Hardy, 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 Gentlemen, before we open up questions in Dutch, if you don't mind, a couple quick questions in English. I'll start with you, Hesty. Considering what happened nearly 8 years ago, what do you expect will go down once the bell rings on March the 3rd? A firework. I'm going to bring a war. Nothing less. Botter, we haven't seen you in a while. Obviously, you had a say in who you got to face first. Why did you choose to face Hesty Gurgis in a rematch in Rotterdam? Excuse me, Scott. No, I think it's going to be a good fight. You know, we had our history together. So, and everybody knows that. Something's happened. I think it was in a moment in my career that things were still a little bit wobbly. So, things happened. But, yeah, when I was coming back and Glory gave me the opportunity to fight again, they were asking me, so, which fight do you want to fight at the moment? And Hesty was making a little bit noise that he really wants it. So here we are, and we don't duck, we fight. So I will see him 3rd of March. And a couple of quick English questions from our English journalist, John O'Regan. Thank you, Todd. Thank you, guys. If you can just have a couple of minutes in English. I'm sorry I don't speak Dutch. I flew in from the UK this morning. Cor Hemmers, if I can start with you, please. If you can just tell me what this fight means in the kickboxing landscape and what is on the line here. Do we see a title shot for the winner or is it something else? Like mentioned, there is a kind of unfinished business in this fight. Gentlemen met each other in 2010. I think... The most important thing on the line is it is a matter of honor. You know, there is not immediately, automatically a title shot for the winner. I think after this fight, let's first look at this fight. After this fight, Glory sit down with fighters and discuss what the future plans are. Determination on rankings and all kind of other factors will determine a title shot. But I think a matter of honor will be on the line in this fight. Thanks. I'm hearing the words unfinished business a lot. The first fight was in 2010, ended in a controversial way. I was in the arena that night. I know that I've wanted to see the rematch ever since. And I'd like to ask both fighters, if I can start with you, Badr, how much has that fight and this rematch been on your mind in the past 8 years? No, to tell you honestly, it wasn't on my mind at all because for me, it wasn't unfinished business. It was just a fight happened and... You know, some things happened in that fight. I got disqualified. But, you know, these are fights. Things happen. So for me, it wasn't like I had still some unfinished business. But I think for Hesty, it was more because I think the win was robbed from him. I think he took the title at that time. It was a Showtime heavyweight title. I think he took it by a way that I don't think even he didn't want, you know. You want to fight for those kind of things. So I think for him it's unfinished business and I'm here to give him what he asked for. So, but we all know how the first fight went, so we'll see how the second goes. Do you have it clear in your mind when you look back now how that fight finished? Are you clear in your mind what happened and why it went like that? Well, you know, like I told before, you know, I'm very, in that stage of my life, I was young, I was very emotional. You know, still looking for who you are and still fighting with your feelings, emotions. And, you know, you go all the way in everything. And so I think that is what happened. I think I just, it just snapped. And he paid for it at that time. And the audience was the big loser. But we're here to make things straight again. Thank you. Hesty, if I can put the
the same questions to you. If we look back, you know, we're hearing the phrase unfinished business, Cole's talking about this rematch as a matter of honour. How does it sit in your mind, and where's your mind at right now when you look back at that fight and look forward at this rematch? It was not a way we want to end a fight. We want to win a fight. I think also not the way you want to lose a fight. So yeah, it was already 8 years ago. We are now, what was the question again? I'm sorry. How you feel when you look back at that fight and when you look forward to this When I look back at that fight, it was like a fight that not end yet, and we are here now to end it in a good way and show the people that that we can end fight the fight in a good way and show the youth and everybody that that we can do it in the right way, you know. And it's on us now, and we will bring a good show. We will give the audience a good show. And if you get your hand raised on March the 3rd, this isn't a championship fight, but would you be looking for a title fight after that? Title is not so important to me. I think I want to do some rematches, you know. I think I'm now I'm focused again, fully focused. And I had some personal problems in the past, and now everything is finished. And I think I'm focused for 100% on the sport, and I have a long-term vision again in the sport. And I think I need to set some things straight. And 3 months is the first thing I'm going to set straight. Great. Gentlemen, thank you for the time, and good luck on March the 3rd. Thank you. One final English question, Botter. You have a knockout percentage of nearly 90%. Your fans love your tenacity in the ring, the way you finish fights. How important is it for you not just to win this fight, but to win by knockout? Yeah, you know, knockout is like the most amazing thing that can happen in a fight to a fighter. You know, it gives you amazing adrenaline. You know, it's like finishing a Mona Lisa. It's like an amazing thing to do. So, of course, I'm looking forward. I'm looking forward, of course, to knock people out again. And if I will start with Hesdy, the March 3rd fight, I don't know yet. I'm still thinking about it. I need some rhythm in the fight, so maybe we'll go 3 rounds just to pick up my rhythm. And but we will see if the chance is there. I won't show him any mercy. So there always is a big chance for knocking somebody out. So we will see how that goes. But the plan is already there. So yeah, let's knock him out. Yeah. Good luck. Okay, now to handle the Dutch portion of today's press conference, please welcome from Ziggo Sport Television, Bas van Bendal. Thanks, Todd. We love your English, but we're going to do it in Dutch from now. We gaan het in Nederlands doen. Even één huishoudelijke mededeling eerst. Ik hoorde net de telefoon afgaan. Checkt u alsjeblieft nog even of die in ieder geval op stil staat. Dat zou fijn zijn. Het is heel druk, er is veel pers. Dus het verzoek om in ieder geval het bij 2 vragen te houden. We beginnen met de host broadcaster, Jack. Ja, Jack van Gelder, Ziggo Sport, kanaal 14. Kijk er ook eens naar. Hesdy, is er een betere motivatie voor jou dan dat iedereen praat over het feit dat er een rematch moet komen tussen Badr en Rico, bijvoorbeeld eind van het jaar? Ik denk dat jij geen grotere motivatie kan krijgen. Qua wat? Nou, voor jezelf, dat je zoiets hebt, dat je het voorgerecht bent voor een gevecht dat moet gaan komen. Ja, ik zie het anders en ik bedoel van, ik ben sowieso gewoon gemotiveerd. Ik bedoel, ik ben altijd op zoek naar uitdagingen voor mezelf en... Ik bedoel, ik heb niet al de beste jaren gehad, de afgelopen 2 jaar. Maar ik blijf mezelf constant uitdagen. En met dit neem ik ook weer een grote uitdaging aan. En ik geniet daar gewoon van. En dan voel ik gewoon dat ik leef. En daarom heb ik deze partij ook gewoon eigenlijk wel een beetje gepusht. En ik wil ook meteen daarvoor mijn manager Raymond Dado bedanken. Want die heeft er wel voor gezorgd dat deze partij tot stand kwam. En... ik ben gewoon gemotiveerd. Ik bedoel, ik denk dat ik meer gemotiveerd als nu kan ik niet zijn. En al deze aandacht en zo, ik bedoel, daar geniet ik gewoon van. Ik geniet van elk moment, de voorbereiding, alles. En met de grote climax op 3 maart, waar ik ook gewoon ga genieten. En gewoon een vette show geven daar en gewoon knallen.
Motivatie, fit ook, 100%, niks aan de hand? Alles gaat gewoon volgens plan. Ik heb wat switches gemaakt in mijn trainen. Ik train nu veel met Moesit ook. En hij haalt toch wat naar buiten bij mij, naar boven bij mij, wat ik nog niet eerder heb gevoeld. En alles gaat gewoon volgens plan. Alles gaat gewoon heel goed. Ik voel me heel goed. Ik voel me in mijn hoofd gewoon weer sterk. En wat ik zeg, ik heb wat mindere jaren gehad, maar ik ben nu weer sterk in mijn hoofd. Ik ben weer 100% gefocust. Ik heb weer een lange termijn visie. Ik durf weer lang te denken, lange termijn te denken in deze sport. En ik ben nog niet klaar. Ik ben nog fit, ik ben nog sterk, ik ben nog jong. En we gaan er nog een paar jaar tegenaan. Heel goed. Badr, je ziet er scherper uit dan voor het gevecht in Oberhausen. Strak Becky. Ben je fitter? Ben je minder kwetsbaar? Nou, jij zegt het dus. Ik denk wel dat je een beetje verstand hebt van wat je zegt. Nee, ik voel me goed. De voorbereidingen gaan goed. Ik ben veel fitter. Ik ben sterker, sneller. Ik ben in gewicht gedaald. Heb veel dingen aangepast. Weet je, op een gegeven moment moest ik natuurlijk zoekende gaan naar waarom de explosie eruit ging. Ik denk dat de jongens die mee hebben gedraaid in de K1, toevallig zag ik Bojanski in de zaal zitten net. Die weten, ja. die weten dat ik een hele andere stijl heb dan zeg maar, de afgelopen jaren een beetje over me heen is gaan liggen. Maar nu goed. Nieuwe krachttrainer. Dus nieuwe conditietrainer. Mike nog steeds. Ja, dat zag ik. Ja, moeilijk te missen ook. Ja. Dus alles gaat goed. Ik voel me fit, ik voel me lekker, ik ben snel. Lichaam doet wat ik wil. Dus ik ben waar ik het eigenlijk in 2012 heb achtergelaten. Dus ik heb het hier weer opgepikt. Dus ik voel me goed. Dankjewel, Jack. Dankjewel. Gaan wij door naar de volgende aan deze kant. Angelo van NOS. Yes. Ik ga even staan. Angelo Terwiel van NOS Studio Sport. Mag ik weer gaan zitten? Nee, moet luisteren? Oké. Ik wilde graag beginnen met Badr Hari. Wat geeft jou het gevoel, want je bent 33, je hebt de laatste jaren niet heel veel wedstrijden gekickboxd. Wat geeft jou het gevoel en het vertrouwen dat jij klaar bent voor deze rematch? En in het verlengde daarvan voor een wereldtitelgevecht met Rico Verhoeven? Om even duidelijk te zijn, er is nog helemaal geen sprake van wereldtitel of überhaupt een gevecht tegen Rico Verhoeven. Mensen praten over die rematch alsof hij al vaststaat. Maar dat staat hier niet. De besprekingen zijn gaande. Ze lopen nu een beetje stil. Dus we zijn nog helemaal niet bezig ermee. Tenminste, ik heb nog niet eens besloten of we die wedstrijd gaan doen. Wat wel belangrijk is de wedstrijd die 3 maart is. En waarom ik denk, waarom ik het nog steeds kan op mijn 33ste. Ik denk dat 33 niet oud is. Ik denk als we even moeten kijken naar recent Roger Federer. Die op zijn 36ste nog steeds Australië opent binnen tennis. Alsof het niks is. Nou, dan denk ik dat ik nog wel een beetje mee kan doen. En als je Klitschko kijkt, die tot zijn 39 nog steeds mensen in elkaar sloeg. Totdat hij Anthony Joshua tegenkwam. Dus ik denk dat leeftijd op dit gebied. En je weet, zwaargewichten die worden wat later volwassen. Dat is wat anders dan in het lichtgewicht. Dus wat ik zeg, we worden wat later volwassen en we doen iets langer mee. En als ik naar de divisie kijk wat er nu rondloopt. Ik denk dat ik daar een paar jaar geleden geen zweetdruppel voor gelaten had. Dus, en in die vorm ben ik nu. Dus er is gewoon geen concurrentie op dit moment. En dat zal ik 3 maart bewijzen. Ik snap dat je eerst naar deze wedstrijd wil kijken. Dat zeggen andere sporters ook altijd. Maar ik neem aan dat je wel in je achterhoofd zoiets hebt van, dat wil ik toch nog wel een keer doen. Als je deze wint, zeker. Nee, dan maak je toch een fout om voor mij te denken. Omdat ik niet zo denk. Weet je, het belangrijkste wat ik vind is deze wedstrijd. En Rico Verhoeven is voor mij totaal niet belangrijk op dit moment. Is ook nog niet gaande. Kijk, zoals iedereen weet, in deze zaal ben ik een broodvechter. Dus als het betalen goed is, komt de wedstrijd van Rico vanzelf. Dus zo simpel is het. En om te zeggen van nou, ik zou nu nog een gordel willen of ik zou nu nog... Ik heb godders thuis hangen. Het enige wat ze goed voor zijn is dat ze stof verzamelen en voor de rest helemaal niks. Dus wat ik belangrijk vind is dat de paycheck er is. En dan zorg ik dat ik er ook sta. Hesdy. Laatste, Arslo. Ja, zeker. Hesdy. 2010. Jij hebt die titel gewonnen, maar wel door een disqualificatie van Badr Hari. Klopt. Ik mag toch aannemen dat je ook wel vindt dat jij de onderliggende partij was op dat moment. Wat geeft jou het vertrouwen dat jij nu wel de bovenliggende partij kan zijn? 8 jaar later. Ik bedoel, de wedstrijd is pas afgelopen als de laatste gong geklonken heeft. En die had nog niet geklonken. Dus ik was niet de onderliggende in die partij. Ik bedoel, ik kwam goed terug in de tweede ronde.
En ja, emoties die kwamen hoog en bij de trap erna. En tot op dat moment kan je nog helemaal geen vinger op de wedstrijd leggen. Ik bedoel, eerste ronde die ging gewoon goed voor hem. Tweede ronde kwam ik goed terug. Derde ronde was nog niet eens begonnen. Ja, nu hebben ze allebei veel volwassener en veel beter ontwikkeld. En ik heb ook niet stilgezeten, hij heeft ook niet stilgezeten. En ik denk dat we allebei gewoon wat te bewijzen hebben. Allebei, ik denk als ik Bader zo zie, heeft hij er ook gewoon zin in en traint hij ook hard. En als ik naar mezelf kijk, heb ik er ook zin in en ik train ook gewoon hard. En we gaan er gewoon een vette partij van maken. En wat moet ik erop zeggen? Ik bedoel, ik heb er gewoon zin in, klaar. Ja. Dankjewel, Angelo. Gaan we de... Ja, vraag aan Badder. Nu.nl, Bart van Dooyenweert. Badder, je hebt jarenlang niet gevochten. De reden is natuurlijk bekend. Je hebt denk ik ook veel tijd gehad om na te denken wat je wil met de rest van je carrière. Die reden moet je me echt vertellen, want ik weet het echt niet meer. Maar oké. Okay. Maar je hebt veel tijd gehad om na te denken natuurlijk wat je nog wil met je carrière. Je bent 33. Wat zijn nog je plannen voor de komende jaren? Nee, ik moet je zeggen, niks is zo verraderlijk als topsport. En natuurlijk hebben we met een hele harde sport te maken die verschillende blessures met zich meebrengt. En heel veel verrassingen van elk moment en elk hoek kunnen komen. Dus ik denk het plannen heel erg vooruit lijkt me niet heel verstandig. Vooral in deze sport. En ik denk dat we gewoon echt per wedstrijd moeten kijken. Maar zoals iedereen weet heb ik met Glory voor meerdere gevechten getekend. Dus er komen nog wat wedstrijden aan. Waar ik ook echt serieus naar uitkijk. En waar ik eigenlijk mag zeggen dat ik Glory ook nog eigenlijk mag bedanken. Ik denk dat het te weinig wordt gezegd door mij. Maar ik denk wel dat het op zijn plek is. Want weet je wat ik heel lang heb gehad, los van het hele jaar, is dat ik heel lang geen onderdeel ben geweest van de sport. En dat heb natuurlijk, als je heel graag meedoet, dan kijk je dat natuurlijk met ledenogen aan. En Glory heb weer gezorgd dat ik weer onderdeel van de sport ben geworden. Dus dat zorgt er ook weer voor dat je extra gemotiveerd bent. Waardoor je extra gaat nadenken. En waarvan ik denk op dit moment dat ik echt op het piek van mijn volwassen zijn qua sporten. Daar sta ik nu in. En dat, ik denk dat het allemaal op het juiste moment gevallen is. En was dat 2-3 jaar geleden gebeurd, het contract wat ik nu heb bij Glory. Dan denk ik dat ik er misschien minder serieus mee om was gegaan. En nu dus niet. Dus genoeg nagedacht. Genoeg conclusies getrokken. En we gaan er tegenaan. En het beste komt nog voor jou. Nou, er is heel veel goeds geweest. maar er komen nog hele mooie dingen aan, zeker. Oké, dankjewel. Alsjeblieft. Wie mag ik nog meer het woord geven? Hier, vertel. Tim van Bokstel, Telesport. Hoe heb jij je in de afgelopen jaren ontwikkeld als kickbokser? Als kickbokser? Zo, dat is een hele diepe vraag. Nou, hoe ik me heb ontwikkeld. Ik denk dat je niet per se de afgelopen jaren ontwikkelt als kickbokser. Ik denk dat als kickbokser, ik ben begonnen toen ik 7 was. Mijn eerste wedstrijd die vocht ik in mei 1996, toen was ik een jaartje of 11. Dus ik denk dat daar de ontwikkeling al begonnen is. En dat loopt met de jaren, ja, dat gaat een beetje geleidelijk. Ik denk alleen dat ik de laatste jaren als kickbokser misschien... Ik denk dat ik als persoon meer ontwikkeld ben dan als kickbokser de laatste jaren. En waardoor ik als persoon wat volwassener eigenlijk tegen mezelf aan ben gaan kijken. Dus ook tegen de sport. Dus ik ben serieuzer gaan trainen. Ik ben het nu echt als mijn werk gaan zien. Terwijl ik vroeger gewoon dacht, nou luister, we gaan even een wedstrijdje doen, nieuwe auto. En nu kijk ik daar anders tegenaan. Dus ik denk dat het elkaar heel erg ondersteunt. En heb je je ook op emotioneel vlak in de ring ontwikkeld? Laat je niet meer zo leiden door je emoties? Nou luister, dat is iets wat je moeilijk trainen kan. Dus dat is een belofte die ik nooit kan maken. Kijk, natuurlijk is topsport, weet je, dat zit op het randje van krankzinnigheid. Het is net eroverheen of net op het randje. Dat is als je het uiterste van jezelf vraagt. Dus en dat zorgt ook voor de mooiste wedstrijden en soms ook voor de minder leuke momenten in je carrière. Dus, maar dat gaat samen, hand in hand. Kan dat weer gebeuren? Pardon? Kan dat weer gebeuren, denk je? Ja, dat is koffiedik kijken. Als hij er goed voor gaat liggen, dan... Dankjewel. Alsjeblieft. Dankjewel. Wie wil er nog meer een vraag stellen? Daar. Ja, Jochem Lipman van het ANP. Een stare-down is altijd een klassiek dingetje bij zulke bijeenkomsten. Waarom gaat hij niet door? Ja, ik moet je eerlijk zeggen, ik was aangenaam verrast toen ik hoorde dat het niet doorging. Maar als de pers daar zin in heeft, dan doen we die gewoon eventjes, hoor. Iedereen blij, hè? Okay. Kijk, die staat. Dat zometeen. Zijn er daarvoor nog mensen die vragen willen stellen? Ja, hier.
Hi, Charissa, AT5. Badr, ik vroeg me af wat je in deze wedstrijd anders gaat doen dan in de wedstrijd die je deed in 2010. Nou, door te beginnen natuurlijk ga ik hem niet natrappen. Dus laten we daarmee beginnen. Kijk, ik weet natuurlijk dat Hezzy een goede vechter is. En kijk, wat ik heel erg aan hem waardeer is dat hij eigenlijk niemand uit de weg gaat. Het is een jongen die graag tegen iedereen vecht. En dat is een positief punt. Ik weet ook waar zijn goede vlakken zitten. Kijk, iedereen kan wel zeggen dat jij in de eerste ronde was, in de eerste wedstrijd zat hij onderop. Zou misschien kunnen. Ik vind het ook. Dus hij was aan de verliezende hand op dat moment. Maar hij heeft gelijk, de wedstrijd is pas afgelopen als hij afgelopen is. Maar wat ik je zeg, ik ken zijn punten. En daar wordt aan gewerkt. En ik denk dat dat het verschil zal maken in de wedstrijd 3 maart. En Hesdy, wat denk jij dat het verschil gaat maken 3 maart? Een beetje hetzelfde. Ik ken ook zijn punten en dan zijn we ook al aan het werk. En ik doe wat ik moet doen om te winnen. En hij moet tellen, wat hij moet doen, dat moet hij zelf weten. Oké, dankjewel. Dankjewel. Ik zag daar nog een vraag. Goeiedag, Mark Lansen van Show News. Een Show News-achtige vraag. Wat vind je gezinnen van Badr dat je weer de ring instapt? Nou, laten we mijn privé houden en laten we sport houden. Dus die vraag die laat ik voor wat het is. Oké, dan de volgende. Zijn naam is al een paar keer gevallen. Rico, als die kijkt, misschien kijkt hij al, heb je een boodschap voor hem? Ja, ik weet dat hij kijkt, want hij is zo geil op de televisie. Zelfs als hij er zelf niet op komt, dan kijkt hij ernaar. Dus ik denk wel dat hij kijkt. Dus we gaan even zijn moment of shine. Nee, kijk, Rico is natuurlijk op een top sportman en geweldig voor de sport. Doet super goede dingen en heb de sport meegedragen om het in een goed daglicht te zetten. Dus op dat gebied chapeau natuurlijk. Maar het blijft een tegenstander. En een broeder die hetzelfde werk als jou doet, is je vijand natuurlijk. Dus ja, ik heb Rico niet veel te zeggen. Wat ik je zeg, die wedstrijd speelt voor mij niet. Die wedstrijd staat ook niet. Weet je, en de wedstrijd die staat, dat is met deze meneer hier. En dat is het belangrijkste. En de rest is daarna. Succes bij hem. Alsjeblieft. Links achterin. Hallo iedereen, ik ben natuurlijk de meest gerenommeerde sportjournalist hier vandaag. Dus mijn vraag is heel belangrijk en het gaat over jullie outfits. Al een enige tijd kijk ik met best wel ledenogen aan hoe slecht jullie gekleed zijn. Dus ik heb daar een oplossing voor gevonden. En die heb ik speciaal ontworpen voor jou, Badr. Dit gaat jou deze wedstrijd doen winnen, jongen. En toen ik dit aan het ontwerpen was, dacht ik, jij bent voor mij de ideale kandidaat, altijd goed gekleed. Dus waarom beginnen we niet samen een sportlijn? Nou, als jij laat zien hoe die sportlijn bij jou staat, dan... En als ik het dan mee eens ben, dan doe ik hem zeker aan. Badr, ik heb al vaker briljante dingen laten zien en jij bent ook best briljant. Dus ik dacht, misschien kunnen we samen wel een briljante sportlijn op de markt zetten. Laten we dat doen. Bij deze. Bedankt. Maar misschien kunnen we daar samen verder over babbelen als al deze mensen weg zijn. Gaan we doen. Staat. Helemaal goed. Wie wil er nog meer een vraag stellen? Ik wil dat broekje wel van je hebben, hè? Oh, oké. Okay. Ja, is goed dat je het weet. Ga je gang. Michael Duarte, MMA DNA. Ik heb een vraagje aan Badr. Er wordt gesproken over een opwarmpartijtje. Zie jij dat ook zo? Nee, ik ga je de waarheid zeggen. Ik vind dat eigenlijk een hele onbeschofte vraag. Want Rico is een opwarmpartijtje, klopt. Nee, ik vind Hesdy verre van een opwarmpartij. Het is gewoon een serieuze tegenstander waar gewoon serieus rekening mee wordt gehouden. Ik denk als je een jongen zoals Hesdy onderschat, dat je gewoon tegen een verliespartij aan kan lopen. Dus nee, ik zie het zeker niet als een opwarmpartijtje. Ik denk ook dat aan de fitheid die ik uitstraal, dat je ook wel eruit kan halen dat ik het niet als opwarmpartijtje zie. Dat is gewoon een jongen waar serieus voor getraind moet worden. En ik vind ook dat hij het verdiende dat gezegd wordt. Het is gewoon wat ik je zeg, een serieuze tegenstander die, nogmaals, als je niet voorbereidt, gewoon tegen een verliespartij aan kan lopen. Dus nee. Duidelijk. Hesdy, een voorspelling voor de wedstrijd? Ik ben gewoon, ik ga alles doen om te winnen. En, 3 rondes is 3 rondes en als het eerder, dan wordt het eerder. Maar ik kan geen voorspelling maken. Ik weet niet. Wat is jouw voorspelling? Ja, natuurlijk. Mijn voorspelling is eentje die ik altijd noem. Is gewoon dat ik hem knock-out wil slaan natuurlijk. En hoe sneller, hoe beter. Maar we zijn ook voorbereid om 3 rondes te vechten als het moet. En dan overklassen we hem gewoon. Dus dat is in ieder geval zeker de fighting plan. Alsjeblieft. Dankjewel.
dame hier links. Yes. Vraag voor Badr, Oussima van Vanix. Je hebt al aangegeven van, nou, Hesti is gewoon een serieus tegenstander. Je moet hem ook niet zien als een opwarmpartijtje. Hoe omschrijf jij Hesti nou als vechter? Ja, als vechter moet ik een andere vechter beoordelen. Dat is een beetje lastig. En ik denk ook misschien niet op zijn plaats om dat te doen. Wat ik je kan zeggen, hij is een doorzetter. Als vechter is het een doorzetter voor degene die hem niet kennen. En voor degene die hem wel kennen, die weten dat. Beetje eentonig, maar wel een doorzetter. En dat kan je hem alleen maar toegeven. Is een jongen die blijft gaan tot de laatste seconde. Dus dat moet je hem toegeven. Dat is een kracht van hem en dat hebben er niet velen. Dus zo zou ik hem omschrijven, maar ik denk dat hij het misschien beter kan dan dat ik het voor hem moet gaan doen. Klopt het een beetje, Hesti? Ja, een beetje wel. Ik bedoel, van ik kom gewoon, dat is wel één ding waar ik hem gelijk in moet geven. Nou, ik kom gewoon altijd om te vechten en ik zorg altijd dat ik er 100% sta. En ik vecht gewoon, waar anderen stoppen ga ik door. En waar anderen doorgaan stop ik niet. Dus ik ga gewoon door tot het einde en dat is mijn kracht. En dat is wat ik altijd laat zien. En daarom zit ik hier. Dankjewel, succes. We gaan langzaam richting het einde. Zijn er nog mensen met dringende vragen? Wie wil nog heel graag een vraag stellen? Daar. Ja. Giovanni Chin, Epic MMA. We hebben nu heel veel gehoord over het sport en het sportieve. Glory 51 wordt geadverteerd als bad blood, maar ik zie twee professionals hier. Dus wat vinden jullie van elkaar als persoon in plaats van als sportman? Laten we beginnen met Hesti, die praat wat minder. Als persoon, ik ken hem niet goed genoeg om daarover te beoordelen. Ik bedoel, als we elkaar zien, ik heb hem in het verleden al een paar keer tegengekomen. En dan geven we elkaar een hand of we zeggen elkaar gedag. En het is niet dat we elkaar in de haren vliegen of zo. Er is ook weinig haar voor. Maar dat is een beetje. Dankjewel. Dat is een beetje hoe ik er naar kijk. Ja, wat ik van hem vind, ik denk dat het een beetje moeilijk te zeggen is. Natuurlijk, links en rechts volg ik het wel een beetje natuurlijk. Nu ik tegen hem vecht, dus dan ben je benieuwd naar een persoon natuurlijk. Dus af en toe spreek ik op zijn social media kanalen. En wat ik leuk vind is hoe hij natuurlijk met zijn vrouw omgaat en zijn kind. Ik zie zijn zoon net in het publiek zitten, daar gaat hij heel leuk mee om. Dus als persoon lijkt het me een positieve persoon voor zijn gezin. En ik denk dat het heel belangrijk is. Maar dat is, wat ik je zeg, dat is gewoon in de breedte kijken, niet in de diepte. Nou, nog wel een sportieve vraag. Wat voor zwakheden zie jij in zijn vaardigheden die je gaat benutten op 3 maart? En andersom ook voor kijkers. Ja. Wat voor zwakheden, ja. Ik denk niet dat het echt bespreekbaar is om dat te zeggen. Weet je, dat is, kijk, we houden ons aan een plan. We hebben daar hard aan gewerkt. We werken daar nog steeds aan. En wij denken natuurlijk dat daar de gaten gaan vallen straks. En dat de wedstrijd gaat kantelen straks. Maar dus dat is iets dat we voor onszelf houden op dit moment. Maar kom 3 maart kijken, zou ik zeggen. Dan achteraf zal ik het je graag willen vertellen. Ik ben erbij. Ja. Hesti, heb je daar ook een antwoord op die vraag? Sorry. Wat voor zwakheden je ziet in de vaardigheden van meneer? Zwakheden. Ja. Ik train eigenlijk meer op mijn eigen punten die voor mij sterk zijn, probeer ik sterker te maken. Eigen zwakke punten probeer ik ook sterker te maken. En daarmee denk ik hem gewoon uit te kunnen schakelen. En ik focus me niet zozeer op zijn zwakheden. Ik focus me meer op mijn eigen zwakheden en mijn eigen sterke punten. En nogmaals, we gaan er gewoon een knalpartij van maken. We gaan de wereld laten zien voor dat gewoon op de juiste manier kunnen uitvechten. En, ik ben klaar voor 3 rondes, ik ben klaar voor 1 ronde. We gaan er gewoon de opbedrijf van maken, kijken naar uit. Dus het moet gewoon een vette show, sowieso. En, top van Glory ook, dat ze deze partij hebben neergezet. Ik bedoel, het heeft heel lang geduurd. Kijk, ook Bad Blood, het is natuurlijk. Kijk, zo'n partij moet je eigenlijk rematchen gewoon een jaar later, weet je. Dan, kijk, nu ben je allebei veel volwassenen en je hebt allebei zoveel meegemaakt. Zowel privé als in de sport. Maar er zijn wel alleen in het verleden gewoon is die wedstrijd gewoon geweest. En die is niet afgerond hoe die afgerond moet worden. En dat gaan we nu gewoon wel doen. En
ik gewoon zin in. Dus. Hartstikke bedankt. Dankjewel. Succes, drie maanden. Dankjewel. Dan gaan wij dit vraaggedeelte afronden. Badder heeft ons natuurlijk nog wat beloofd. Voor het laatste officiële gedeelte geef ik graag het woord aan Todd. All right, ladies and gentlemen. Despite what you heard, we are going to have a stare down. Core Hemmers, if you could please make your way to the front. It happens March 3rd in Rotterdam at the Ahoy Arena. And to steal a phrase from our in-ring announcer, Tim Hughes, it's time for glory. I challenge all fighters who think they have something to tell between these ropes. I don't care who, I don't care when, I'm ready for everybody. Badr Hari is back. Two veterans clash in a grudge match 8 years in the making. Badr Hari and Hezdi Gurgis settle unfinished business. Glory 51, Rotterdam Ahoy, March 3rd. Check date and time in your area. Don't miss it.